achter het hek, hè? Ja. Ziet geen meneer Kort? Dat ben ik. Ben je had al aangebeld? Daar woont mijn zoon. Die 2 zoons wonen er nog. Oh, en die zien er nou niet? Die zien werken als het goed is. Oké. Maar woont hij? hij... Het bescherk van de Zwaan. Met Rietje van de Zwaan. Met Rietje. Ja, dat zien we in elders. Kent je die? Ja, Ja. dan kent die vader ook. Oh, Die heeft bij mij gewerkt. Die heeft bij anderen gewerkt. ja, dat klopt. 100 jaar geleden of zo. Ja, heel lang. Ik heb ze nog hoe oud ik ben. Toch? Zullen we er geen uitspraak over doen? Maakt niks uit. Ziet geen een echte Bolderse? Nee, Nee? nee. Wat Ik ben van de... Mijn zoons, mijn 2 zoons, die woonden hier in die boerderie. Ja? En toen woonde ik nog in Velden. Aan de Rijksweg. En toen denk ik, ja, stel dat er met mij wat gebeurt, waar moet ik dan naartoe? En toen heb die jongens gevraagd of ze het goed vonden dat, want die hadden 2 hectare grond. Tot daarachter die bossen hebben ze de grond. Wat een paradijs. Ja. Ik zeg, wil je bij jou komen wonen? Oh. En zit je nou ook hier in de boerderie? Nee, ik woon hier in dat chalet. Oh, geweldig. Midden in het paradijs. Ja, en dan is rustig binnenkomen, joh. Ja, leuk. Kom maar. Je kent het programma, Ik ken het programma, Ja? geloof ik. Ja, maar wat grappig dat je met mijn pap gewerkt hebt. ja, Sjaak van der Zwaan. Want ik dacht al van, dat heb mijn voornaam verkeerd, maar geen wist waar het over ging. Ja. Ja, dan kun je zo weten wat ze tegenkomt, hè, met onderweg. Zo is dat maar net. Hey, nou staat er voor, neven de voordeur staat de Funny Farm. Er staat de Funny Farm, familie Kort. Oh, ja. Maar waarom Funny Farm? Ik heb geen idee. Dan moest ze hier hebben. Ja, maar die zien werken. Ja, de schoondochter vragen. Want, Oh, die is wel toes. nee, die zal ook wel ergens. Oké. Staat er geen auto voor? Er stond een klein rood uitje. Dat is de binnen. Nou, gaat u voor. Ja. Dan volgen we. Oh, wat een coole plek. Ja, het is schitterend. Hè. Oh, en door woont Pippi Langkous zo te zien. Ja, Of is dat van de kinder? dat is van de camper, ja. Dat is een hutje voor de speulen. Maar inmiddels is het wat te groot geworden voor u. Oh ja. Ja, die ga je nou ook in. Ploens. Ploens Frits. Ploens Frits. En wie was Frits? Of wie is Frits? Frits is volgens mij de man die de viewer heeft gemaakt. Die uitgegraven heeft. Oh, kijk nou toch eens. Wat een pleetje. Ja. Wauw. Ja, En hij mag genieten van nog een halve dag. dat is zo. Ik dacht, ja, als ik hulp nodig heb, dan zit het vlakbij. Hè. Ja. Dus ik heb hier zo'n chaletje, doen ze dat, neergezet. Hè. Mijn zoon heeft hier daar wat aangebouwd. Ja, dus is het steeds drukker, hè? Dat ouderen ouderen bij- bij de kinderen gaan wonen. Ja. Alleen maar om ze in te dekken voor als er wat gebeurt en weet ik wat. Nou ja, in te dekken, dus u het ook verstandig kunnen nemen. Ja, dat is eigenlijk indekken. Toch? Nou ja, het geeft een stukje rust, Ja. denk ik ook. Zeker weten, ja. Maar volgens mij ziet je nog hartstikke goed, of niet? Ik wel. Ja. Ja, ik heb van alles, maar dat heeft iedereen op de leeftijd. Ja. Daar zit een kern van waarheid in, ja. Alleen, het is maar wie is er mee omgeeft. Hoe goed ga je ermee om? Positief, hè. Ja? Ja, Genieten van kleine dingen? Kent je dat?
Dat doe ik ook, ja. Ik doe niks anders dan genieten. Dan ga ik mijn boodschappen doen in het dorp. Ik ken niet verder niks. Ik woon hier nog een paar jaar, maar ja, in Velden werd ik in een struitje. Nog steeds, natuurlijk van vroeger. En ja, ik woon een heel eind buiten, dorp natuurlijk. Dat klopt. Dus ik kom nu in het dorp. Maar ze hebben hier wel een buurtvereniging, zag ik. Buurtvereniging Zoterbek. Oh, dat zou best kennen. Ja, daar staat hier een groot bord tegenover. Oh. Dat moet je toch wel eens gezien hebben, Oh, of dat niet? zal ongetwijfeld, maar Oké. dat sloot ik dan niet op. Of ziet je gewoon Geer op zichzelf ook? Ja, ik ben geen mezelf en ik ga naar Velden als ik er zin in heb. Daar heb je nog altijd veel kennis, hè? Ja. Ja? Maar je woont hier alleen Ik woon hier alleen, ja. en ook wederhelft. Mijn eerste vrouw is al lang geleden gestorven. En mijn tweede vrouw, ja, die is helaas met iemand anders samengewoond. Dus. Dat lijkt me heel lastig. Ja. Maar voor de rest heb ik 4 kinderen, die komen regelmatig. Het zijn 2 biologische kinderen en 2 adoptieve kinderen. Ah. Had je eerste adoptieve kinderen of eerste biologische kinderen? Eerste biologische. En waarom heb je toen besloten om nog 2 kinderen te adopteren? Omdat die vrouw, ik verliefd op worden, 2 kinderen had. Op die manier. Ja. Ja, Maar Dat kan. die komen nog allemaal hierheen. allemaal. Ja? Ja. Wonen ze een beetje in de buurt? Die andere 2? Ja, die 2 woorden. Die zoent. Ja. Nou, het ene woont in Deventer en het ene woont in Barcelona. Dat is allebei niet neven de deur. Maar die komen dan Ja. meestal hier naartoe. Die komen meestal toch wel regelmatig heen naartoe. Mijn adoptiefzoon, Ja? die woont in Barcelona. Maar die werkt bij de KLM, dus piloot hè, bij de KLM op passagiersvliegtuigen. En vandaar dat die standplaats is Schiphol. Maar als er maar een lijnvlucht is, een vliegveld in de buurt, dan moet ze gewoon naar Oosterwils. Oké. KLM-vliegtuig, hè? Ja, ja. Oh, een KLM-vliegtuig op vlieg. Oh, dat wist ik dan niet. vliegen, dan moet ze gewoon naar Oosterwils, ja. Heb je wat niets geleerd dan? Ja. Ja. Best nooit te oud om te leren. Nee, dat klopt. Maar Maar zo werkt dat. ik neem aan dat je ook wel eens in Barcelona ziet geweest dan. Ik ben er wel eens geweest, ja. Vind je van de stad? Ik vind het een schitterende stad. Ja, hè? Ja, het spreekt me wel aan. De Sagrada Familia, Ja, die nooit afkomt. ja dat klopt. Ja. Ik vind dat ook zo'n geweldig ding toch, den uil. Ja. Die heeft een contragewichtje Ja, ja. en die gaat Het is vooruver, achterover, maar die vleugels bewegen ook. Ja, die bewegen ook. Dan kunnen ze wel even bewegen, want Want ik denk Yes. dat komt door de wind, maar het is een samenspel tussen de wind en het contragewicht, denk ik. ja, dus ja, mijn jongste zoon die had gefabriceerd. Die maakt dat. Nee, die maakt dat niet. Die heeft het al aangeschaft. Kijk. Ik zie het hier vleugelen, nee, niet zo uit. Ja, kijk. Ja. Hij heeft wat hulp nodig. Ja. Dit is misschien nog wel een dag al, hoor. Maar hij kraakt niet. Dus hij zal hem al gesmeerd hebben. Dat Maar- wil ze niet geloven, maar ik heb extra een busje WD-40? gehaald. En dat Kroemolie. denk ik, ja, om dat eens een keer te speren. Want hij speerde hem nooit, maar blijkbaar, Wat dat doet je dan? ja, dat heb ik pas gehaald. Na zoveel jaar. Dat En werkt ik wel. vind het, ja, Hey, en wie maken allemaal die leuke perkjes en zo? Wie zijn hobby is dat? dat is mijn jongste zo.
dit mag hier door ook een perkje en dan weer een gietertje erbij en een... Ja. Dit is echt... Hij maakt er wat van. Het is zoiets gemak. Ja, geweldig. Wat een plek. Schitterend, hè? Weer zou je zo'n plek nou niet willen hebben om al te weren? Ja. Is Frits trouwens nog in leven? Dat weet Blues ik Fred? niet. Dat weet ik niet. Dat zal ze moeten zo moeten vragen. Mag ik ook bedanken voor de ontmoeting. Ja, dat ga je gedaan. Ja. Zal ik ons pap de groeten doen? Ja, doe maar. Ja? Of weg dat kind.